En als eerste gast heb ik hier Peter van Els. En Peter, jij zit er namens Keizersmanders, want sinds kort staat op het dak van Keizersmanders in IJsselstein een windglobe waarmee energie wordt opgewekt. En Peter is bij Keizersmanders degene die verantwoordelijk is voor dit project en dit product dat het bedrijf ook in de markt wil zetten. Peter, welkom. Ja, we hadden het eerst een hele tijd over zonnepanelen, nu over een windglobe. Het wordt druk op het dak. Nou, het valt mee. Als je alleen kiest voor ons product, is het niet druk op het dak. Hè? Want even een windglobe, wat is dat? Wat doet dat? Hoe ziet dat eruit? Nou, een windglobe is één type. Je kunt het eigenlijk, misschien dat er een filmpje wordt uitgezonden, maar ja, dat wordt zeker. Ja. Kun je hem zien eigenlijk op ons dak staan. Dat is een ronde globe, een beetje als een wereldbol, die energie opwekt door middel van windenergie. Nou, als je het verhaal eigenlijk gaat bekijken, we zijn altijd als installateurs op zoek naar duurzame onderwerpen die wij kunnen toepassen. We hebben met elkaar een energieakkoord afgesproken. En wie is we? We zijn eigenlijk alle regeringen met elkaar. Ja. En dat betekent dat we in 2050 energie-neutraal moeten zijn. En dan gaan we met zonnepanelen alleen gaan we dat niet redden. Nou, dus bij jullie, bij Keizersmanders, dachten we moeten meer doen. Ja, dan ga je op zoek als installateur en dan kom je partijen tegen die een prachtig product ontwikkeld hebben. En die eigenlijk de nadelen van de grote jongens weggewerkt hebben. Want als je kijkt naar de hele grote windmolens, er zijn heel veel nadelen aan. Nadelen denk ik aan de aanschafprijs, het onderhoud, de grote oppervlakte die je daarvoor nodig hebt. Het zijn allemaal nadelen die niet meespelen met die grote windmolenparken. En zij hebben een product ontwikkeld wat je gewoon op het dak kunt zetten. En waar je dus eigenlijk weinig onderhoudskosten hebt, weinig aanschafprijs. En waar je eigenlijk alle voordelen van de windenergie kunt toepassen. Want hoe groot is zo'n windglobe, zo'n wereldbol die draait op windenergie? Ja, die wereldbol die wij nu op het dak hebben staan, dat is eigenlijk een toestel wat we ook een beetje als bleekvanger hebben gebruikt. Ja. Natuurlijk zijn er heel veel andere types, maar die wij er hebben staan die is ongeveer in de vierkant 2x2 en die is ongeveer 3 meter hoog. Dat is nog een behoorlijk ding. Maar nogmaals, voor jullie is het ook een soort eye-catcher. Ja, wij zitten vlak bij de weg natuurlijk. En als je het vergelijkt met zonnepanelen, wat is dan het grote voordeel van een windglobe ten opzichte van zonnepanelen? Ja, je hebt het eigenlijk net aangehaald. Dat zijn voornamelijk de oppervlakte die je hebt. Ja. Kijk, de bedrijven waar wij ons op richten, de middel- en kleinbedrijven, dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja, die willen natuurlijk, als ze zelf volledig neutraal willen worden, ja, dan moeten zij dusdanig veel zonnepanelen op het dak leggen. Dan heb je 2 problemen. Eén probleem is de constructie. Niet ieder dak heeft een constructie die allemaal dat gewicht kunnen dragen. En het tweede is natuurlijk dat op het dak van alle andere toestellen staan die in de weg zitten. Je denkt aan luchtballenskasten, airconditioning, rokersafvoer, noem maar op. En het product van ons, ja, 2x2 kun je bijna overal plaatsen. Ja, maar het gaat er wel een plat dak, neem ik aan, toch? Hè? Je kunt een plat dak, maar je kunt natuurlijk ook een spitsdak, maar dan moet je een andere constructie verzinnen. Ja, en is het, want ik hoor je praten over bedrijven die dit mogelijk ook gaan doen, net als jullie. Ja. Is het eigenlijk ook mogelijk dat particulieren zo'n windglobe op het dak krijgen? Natuurlijk, maar ja, goed, ik krijg hier wat kleinere types. Ja. Maar dan praat je nog over een type van 1 meter hoog en 1 meter in de vierkant. Maar de kleinste types van 1,5 kilowatt per uur. Ja. Nou, een gemiddelde windturbine draait 3000 uur per jaar. Ja. Ben je bijna zelfvoorzienend voor een particuliere woning. Dus dat zou een ideale situatie zijn. Ja, nou dat klinkt heel veelbelovend. Ja. Ik hoop ook dat dat zo is. Ondernemers die dit verhaal nu horen en die denken van nou, dat is een mooi verhaal wat meneer Van Els zit te vertellen. Ja. Wat kunnen die doen? Keizersmanders bellen. Ja, en dan? En dan? Nou, dan komen wij op bezoek. Ja. En natuurlijk gaan we eerst met die klant overleggen wat hij eigenlijk van doel heeft. Je moet weten wat voor verbruik dat hij heeft. Welke doelstelling heeft hij? Wil hij helemaal vanzelf voorzienend worden? Ja. Of wil hij een gedeelte daarvoor op kunnen vangen? Nou, dat hebben we dan met die klant besproken. We gaan uitzoeken wat voor type de unit dat hij wil. Mogelijk wil hij meerdere kleine langs elkaar of wil hij 1 groter type toestel wil hij hebben. En dan gaan we meten op het dak. Maar we moeten natuurlijk dat rendement zo hoog mogelijk maken. Onze toestellen beginnen vanaf 3 meter per seconde. Een beetje in een beeld is dat gewoon echt een matige wind. Ja. Begint die stroom te leveren. Ja. En wij gaan op het dak de juiste plaats zoeken. Want 3 meter per seconde? Is helemaal niks. Dan heb je nog niet eens het gevoel dat het waait buiten? Precies. Oké, en dan gaat dat ding dus al draaien? Dat ding gaat draaien, maakt 0 geluid. Ja. Je mag het komen controleren bij ons op de zaak. Ja. Hoor je helemaal niet. En die komt dus op het dak te staan en die genereert dan stroom. Beter kun je het niet hebben.
En ja, het is heel mooi, want je vertelt het zo en die bedrijven die kunnen contact opnemen. Komen er ook nog iets van informatieavonden, bijeenkomsten waarin je dit product nog meer bekendheid gaat geven? Ja, de mensen die het eigenlijk ontworpen hebben en ontwikkeld hebben, die komen bij ons 3 avonden bij ons vertellen. Ja. Maar dan gaan we uitleggen geven over de installaties die we hebben en hoe het werkt en mensen enthousiast maken. Nou, heel goed. Ik hoop dat er heel veel mensen komen aanwaaien bij jullie op deze avond en dat het een mooi product wordt wat goed verkocht wordt. Dankjewel. Heel graag, dankjewel voor de tijd.